It's all I wanna do. Yo, Chesso, welkom bij een nieuwe video hier op mijn kanaal, Chesso. Vandaag spelen we een potje Team Damage op de map Hunted. En ik ga spelen met de Vesper submachine, kun je zullen zien, met de Grip en Extended Max. En deze fucking gun is zo lekker geworden na de nieuwe patch. Want de recoil is iets naar beneden gedropt, maar ik heb er alsnog wel een grip op staan. Omdat ik anders de recoil nog wel iets te vind natuurlijk. En de Extended Max, omdat de kogels natuurlijk best wel snel eruit schieten. Maar natuurlijk wel chill is. Dus vind ik deze setup best wel chill voor dit wapen natuurlijk. En dit ding dat meldt echt people zo freaking hard, boys. Het is echt gewoon niet gezond meer. Ik heb absoluut natuurlijk Diamond. Ik speel met de UAV, Wraith en de Hater. Ik heb nog wel de Psycho Wessis streak aanstaan. Want als je de video van 6 uur vanavond hebt gezien, weet je dat ik nog 2 keer 4 en moet killen. Om dus deze specialist te unlocken. Let's go. Oh, we gingen al even lekker vanaf het begin zonder 8-0. Ik weet niet wat de bullet drop van dit wapen is. Ik zal het wel even een keer voor jullie opzoeken en dan meedelen met jullie. Maar het is zo'n chill ding. Echt, gebruik hem een keer zelf. Maak dan ook eventjes een screenshotje of een fotootje. Als je klaar bent met het potje, gooi hem op Twitter en ik retweet hem voor je. Twitter staat hier beneden in de beschrijving. Dus, ik ben hier even gewoond. Volg me natuurlijk eventjes om die foto naar me toe te sturen natuurlijk. En ik wil hem wel eventjes retweeten voor je. Want ik wil even weten wat jullie van dit wapen vinden. Je kan het ook even in de comments zetten als je dat wil natuurlijk. En ja, ik vind het echt een super, maar ook echt een super chill ding geworden. Ik ben hem gaan gebruiken sinds dat ik hem nog natuurlijk Diamond moest waken, wat logisch is. Sinds toen gebruik ik hem echt. En ik gebruik hem, natuurlijk ook eerst. Ik word even hard gesniped. Daarvoor heb ik hem nog niet echt gebruikt. Ik had alleen de grip erop. Nou, dat is een van de eerste dingen die geloof ik unlocked op dit ding. En toen ben ik ermee gespeeld voor de headshots. Ik had die grip niet gebruikt en letterlijk in één dag had ik hem gewoon goud. Ik begon 's ochtends hiermee met spelen. Ik moest alleen dit wapen en de farewell nog gold. En wat zal het zijn, na 4 uur had ik hem al zo gold. Omdat die headshots die droppen zo makkelijk. Ik heb er niet eens hardcore voor hoeven spelen natuurlijk. Dat is nog helemaal mooi natuurlijk. Dit zijn echt een beetje aan het campen, jongens. Dat maakt niet uit, want onze Vesper droppen mensen gewoon neer. Zoals je ziet. Oh. Wauw. Maar ja. Ik kan er ook niks aan doen dat ik deze mensen ook drop. Let's go. Ik denk als het zo doorgaat, kan ik na dit potje nog wel de Hero Reaper helemaal vol hebben. Dan moeten we wel even op dit tempo door blijven gaan. Maar het kan ons. Ik kill de verkeerde! Ik kill de freaking verkeerde! Dat kan allemaal. Fuck. Maar ja. I don't care. Ik heb 5 KD op dit moment. Oké, let's go. Thanks, teammate. En ik vind het eigenlijk ook wel een van de mooiste wapens met de Diamond Camo. Want je ziet hier heel de wapens wat van Diamond. Behalve de grill waar je grip op. Of je sight op klikt. Want dat maakt het juist mooi. En jij hebt natuurlijk nog steeds een mooi groen iron size. Die vind ik echt ook wel fijn, eigenlijk. Hij is niet te groot. Ook niet te klein. Maar de teammates, of de enemies, houden zich ook wel goed stand. Als je kijkt naar de score. Ja, jongen, ik was de echte, sorry. Volgende keer beter misschien. Oh, bijna een double kill, jongens. Kom op, ik wil eigenlijk wel even die challenge halen. Gewoon live. Dan zie je dat ik live hero heb gehaald. Ik wil lachen. Oh, dit is zo dom van mezelf. Shit, dat was echt. Dit was mijn eigen schuld, dat zagen jullie ook. Want mijn aim ging daar iets te ver omhoog. En hier heb ik hem gewoon als payback. Zie je, revenge. Let's go. En ik vind hem zelf. Als je hipfired, is deze gun echt. Ook best wel OP. Fuck, ik stond vast tegen die rol staan. Maar dan is deze de gun ook wel lekker om te gebruiken als je ermee hipfired. Dan moet je wel zorgen dat je echt op een close range staat. Anders lukt het natuurlijk niet. Oeh. Ik heb
Gelukkig dat die gozer daar mis gewoon met zijn annihilator. Kijk, en hier hipfire ik weer. En hier heb ik geen geluk, want die schoot gewoon scheef. Dat was mijn schuld, boys. Ik schoot hier gewoon fucking, maar ook echt fucking scheef. Oké, side quest erin. Ik weet niet hoeveel kills ik nog moet met dit ding. Ik moest 8 mensen killen. Laat me zeggen in 1 game. Want je moet 4 mensen in een game killen. Dus we zien het wel. Ik denk dat ik er nu nog 1 of 2 moet. Dus ik wil hem nog even 1 keer halen. Ik weet niet of dat natuurlijk lukt. Oh, als ik hem nog had gehad, jongen. Echt zwaar. Dan had je echt gewoon moeten stoppen met Call of Duty spelen. Oh, het scheelt niet veel hoor. 1 kogel of 2 kogels mana was gewoon gedropt. Kijk, net zoals dat is echt gewoon een hele lekkere hipfire. Echt waar. En dat is ook een lekkere hipfire. Terwijl ik eerst eventjes gewoon schoot. Bam. Let's go. Je gaat niet zeggen dat ik hem nu voor de fucking kut gebruik, hè? Oh my god, fuck. Tering. Ik had gewoon moeten wachten met inroepen. Fuck! Ah, nu ga ik het niet meer halen. Ik wil even naar de potje nog snel kijken hoeveel ik hem nog moest. Want dat is echt fucking retarded dit. Shit! Oh my god. Jongens. Just a failed life. Maar ja, we gaan wel winnen. We hebben gewoon een hele lekkere score, geloof ik. Oh, ik word nog even gepakt in mijn rug. Hier, bijna 40 kills. Dan gaan we niet redden. Maar alsnog. En ik heb de final kill. 39 om 11 is onze eindscore. Echt een... Ah. Jongens. We hebben nog niet eens onze tricks echt gehaald. Kun je nagaan. Kijk, hij heeft een beetje theorie. Kom maar, dat kan natuurlijk gewoon elk wapen hebben. Dus... Jongens, maak hem de foto wat jullie eindscore met dit wapen was. En dan bedank ik jullie gewoon voor het kijken naar deze video. En ja, ik hoop jullie ook te zien bij de video's van morgen. Dus vergeet natuurlijk niet de video's van vandaag nog te checken als je dat niet hebt gedaan. En dan bedank ik jullie voor het kijken naar deze video. En tot de volgende keer, jongens. Doei!